Hoe de situatie van squallegaande famkes in Afghanistan is net volle bekend. Minister Leers had daarom vregen om een zo'n ambtsbericht waarin dat duidelijk wordt. Dat bericht wordt pas deze week verwachten en daarom is de rechtszaak van morgen uitgesteld. Een positief signaal, zei advocaat Paul Stieger van Sahar. Het is natuurlijk wel zo dat blijkbaar de minister worstelt met deze vraag. Hè, van is het verantwoord om Sahar terug te sturen? Ik heb begrepen dat er een ambtsbericht komt van het ministerie van Buitenlandse Zaken en dat daarbij in het bijzonder ingegaan zal worden op de situatie van schoolgaande meisjes in Afghanistan. Ja, dat is natuurlijk een belangrijk onderwerp, dus op zich vind ik het wel een goed signaal. Maar het betekent verder nog niet veel. We moeten voorzichtig zijn. Uit documenten van Wikileaks en de vluchtelingenorganisatie UNHCR toch blikken dat de gevaren in Afghanistan groot binnen en dat het waaromsturen van asielzoekers net verantwoord is. Wij hebben in de procedure van Sahar aangevoerd dat er sprake is van een toename van aanslagen op meisjesscholen in Afghanistan. Ook in Kabul. Helaas is het zo dat die cijfers een stijgende lijn geven. Ja, dat dit hier bepaalde de rechtbank in Den Bosch dat Sahar, die met haar familie in Sint-Anne wennet, bleef mij. Sahar is verwesterd en wortelen in uw samenleving, zei de rechter. Minister Leers wil het gezin toch uitzetten en gongt in de uitspraak in hoger beroep. Dat zien het nou na alle gedachten heel april bij de Raad van State.